Veel buitenlandse gasten bij het tropisch begin van de concertreeks André Rieu op het Vrijthof in Maastricht. Voor het 11e jaar treedt André Rieu met zijn Johan Strauss Orkest op in Maastricht en wel op een volgepakt Vrijthof. 7 concerten in totaal en de openingsavond werd dan meteen historisch vanwege de tropische omstandigheden. Het was de warmste nacht ooit in onze regio gemeten. Wat hebben jullie voor maatregelen genomen tegen de hitte? Nou, tegen de hitte kunnen we natuurlijk niks doen. Maar we zorgen wel heel goed voor onze eigen mensen en ook voor het publiek. Dus we delen bij binnenkomst van de mensen delen we een gekoeld watertje uit. Mooie André Rieu flesjes, helder water, waar we ook nog eens een goed doel mee sponsoren. En alle dames worden voorzien van een prachtige witte waaier. Er is extra personeel ingezet om water te distribueren. Het plein blijft dicht tot 7:30. Normaal gaat het om 6:30 al open en dan gaan de mensen lekker in het zonnetje zitten. Ja. Nou, wij zorgen ervoor dat dat gewoon niet mogelijk is. En dwingen daarbij eigenlijk de mensen om de schaduw op te zoeken. En op het podium hebben jullie ook wat voorzien? Ja, we hebben een hele grote koelinstallatie achter het podium. Waar we normaal de ijsbanen mee creëerden bij de World Stadium Tour. En die gebruiken we nu om het podium een beetje te koelen. En nou, ik heb op het podium gestaan. Het geeft een beetje het gevoel alsof er een licht briesje is. En dat maakt net dat verschil tussen God, wat is het warm, of warm. Wat hebben jullie gedaan tegen de hitte? Of wat kun je er überhaupt aan doen? Ik zie daar zo'n grote propeller staan. Eigenlijk natuurlijk zo min mogelijk bewegen. Maar dat advies kan ik natuurlijk niet tegen mijn personeel meegeven. En ook niet tegen de gasten? Ja, oké, die zitten voorlopig nog wel even rustig. Maar we hebben wel een propeller met een beetje frisse lucht erin, met water. Verneveling om te zeggen. En ja, dat werkt best wel goed. Dus de mensen willen eigenlijk allemaal daaromheen zitten. Misschien dat er meer vraag naar water is bijvoorbeeld? Ja, met deze zo'n avond als dit, dan zie je gewoon dat de mensen heel veel water drinken. Het wordt minder bier gedronken, minder wijn, heel veel water. Onder het publiek onder meer bekende politici, maar vooral ook heel veel fans uit het buitenland. Waardoor de Vrijthofconcerten steeds internationaler worden. You come from far? Oh yes, we came from Brazil. All right. Yeah. Sao Paulo? Or? Sao Paulo, yes. Okay. You was there at the concert? Oh, all of them. 31 just in Sao Paulo. 5 in Rio and 1 in Belo Horizonte. I went all. And all the ones in Chile and Argentina and Mexico. I just love Andrea. Okay. As well my whole family. Yeah. And now in Maastricht. Yeah, my English is a little, but Eduard is traduction. Okay? Yeah. It's the first time in Maastricht? No. We came here last year. Last year? Yeah. Okay. Andrea invite her to give him the flowers during the show. Our concert. I can imagine.
Oh, Maastricht, I love. Yeah, it's the first I time. thought it was a new town. And now, I don't know why I had it in my head. Maybe this European thing got in my head. Okay, that's But new. now it's an old town, beautiful, Yeah. nice people. Even the taxi drivers are nice. Oh, how do you come to the combination Malta and Australia? I lived in Australia for 27 years, where I met my husband, Yeah. and that's my son. Well, that's our son. And now you We are live back in Malta? Yes. Okay. And it's the first time then here in Maastricht? Yes, it is. Yes, Yeah. but we'll be back because we just love it. And also the first time to be with a concert of André Rieu? I have all his DVDs and CDs in my car. I just love him. And you are from where? From Oxford in England. Okay. And you are really a fan of André Rieu? My first time at one of his concerts. So, yeah. He was also in London, but you come to Maastricht. Yes, because my sister lives in Holland. Ah, okay, where? In the Schiphluiden, near Delft, the small village. Yeah. Okay. So it's the first time that we're down in Maastricht as well. But we followed André Rieu, and my sister wanted to come and see him live, so we thought, right, we'll book a lovely weekend down here. Never expecting it to be so warm. I'm from Phoenix, Arizona, Arizona, Yeah. United States. United States. And yes. for the first time here in Maastricht? No, about my sixth time in Maastricht. My goodness. Every And year. always together with the concert? Always, every concert, every night. I don't miss one. You can say that you are a fan. I am a great fan, and André Rieu is the best thing that happened to the world. And you are a fan also? Yeah, absolutely. Yeah? I love him. Yeah. Since when? Yeah, I think since about 2 years ago when my nana introduced me to Good evening. okay. Good evening. Yeah, and the Johann Strauss Orchestra. I think it's just amazing. And you should expect maybe at your age that you like the rock and roll and the yeah. hip hop and Yeah, I mean, luckily I've been brought up to be quite eclectic, so I like all different kinds of music, and I sing classically, and yeah, so Great. yeah, I'm really into it. I love it. And how many times you saw already a concert of André Rieu? Last year was my first. Here in Maastricht? Yeah, here in Maastricht. And there's just an atmosphere like no other. It's amazing. And this year, as a special treat, we're taking Frank, my granddaughter, to see the castle. And so front row seat on Sunday. Het was wel zweten vanavond. Ja. Maar wel leuk hè. Leuk publiek. Ja, een kilootje extra afgevallen of niet? Ja, ik denk 2 jaar. Ja, ik heb nog nooit zoveel gedronken in de pauze. En ik merk dat je steeds meer Engels spreekt, omdat er zoveel buitenlands publiek is. Ja, ik heb even wat geprobeerd, maar er komt geen enkele reactie. Dus ik geloof dat er 3 op mijn streek waren. De rest. Onder andere wel de burgemeester. Dat is de eerste Ja? artiest wat voor de nieuwe burgemeester. Oké, maar ik denk dat ze wel Engels verstaat.
Het is wel een begin als burgemeester. Hè? Na amper 2 dagen is het hele Vrijthof vol met een concert. En morgen weer, en overmorgen weer, en volgend weekend weer. Nee, het is geweldig. Ja. Het is een grote eer. Ja. Grote eer, zo'n concert te hebben, zo'n man, zo'n Maastrichtenaar, waar zoveel mensen zo gelukkig van worden. Het is echt prachtig. Heel mooi. U was er wel eens eerder hier geweest? Ja, natuurlijk. Ja. Ik ben denk ik wel 4 of 5 keer geweest de afgelopen jaren. Ja. Ik zag u ook meezingen, dus wat dat betreft was u al een beetje gewend. Ja, dat lukt wel. Het volkslied, 2 coupletten, gaat goed. Ja. Maar, want u weet, hij treedt dan over de hele wereld op. En dat kun je ook niet elke dag volgen natuurlijk. Maar als u dat nu zo ziet, dan ziet u daar nog een bepaalde ontwikkeling of een beweging. En van, nu speelt hij dat of nu dat en nu weer uit Roemenië. Nou ja, hij doet heel erg zijn best inderdaad om alle landen te betrekken. En hij heeft ook altijd wel een thema. Zoals ik vond heel mooi dat lied voor die kinderen. Dan hou ik het ook niet meer droog. En zo pakt hij iedere keer iets wat je raakt. Een thema. En inderdaad uit de hele wereld. Het is prachtig. En de man maakt mensen gelukkig. En dat is het allerbelangrijkste, vind ik. Ja.